Hey, genoeg is alle. Vele van jullie hebben heel gehoord van wat van deel passiert is te president Trump. En ik dacht dat ik wilde hier ook op Plautdietsch probeeren te erklären. Irgendwo bij Feierabend heb ik een reden gedaan in Butler, Pennsylvania. Duizenden mensen zijn toegezameld om hier en dat is weinig. En op einmal kijkt hij naar zijn rechter en über TV kurz hier dat knallt dreimal. En hij trekt flits naar zijn rechter uur en schmidt zich zelfs aan. Zijn Wächter, Secret Service Braun get down en zijn flits rammen aan en beschützen aan. En dan kan het zijn dat die een paar minuten wat ze ramkijken. En dan meest flits wordt Warden Jeshooten. En ze zijn de Wächter, de Beamten, gaan dan den Scheiter Jeshooten. Ze helpen hem van de trappen af. Hij heeft zijn voeten hecht en zegt, I'm fine. En leiden ze hem naar zijn suburban en dan een hospital wat er dichtbij is. Hij heeft nu gepostet over Truth Social dat I'm fine, ik doe goed. Hij zei, hij heeft ook gehoord dat knalt eenmaal. Dan heeft hij gehoord waar de kuil voorbij jocht. 13 uur, dan voert het bij deel. Er weer nog veel bloed. En maar hij zei, hij deed goed. Dat zou ik denken, als de scheiter heeft een andere persoon ook omgebracht. Dat de scheiter die. So, de scheiter is dood. En een mens, we weten niet, is morgen oder früh, wat bij den rally wird, Trump zijn idee aanhalen. We hebben beten voor deze ganze zaak. Dat hat helemaal zo passieren. Ze blijven de scheiter is weit aufgewachsen. Het is niet manche mensen geweest, vielleicht irgendwo op de staat. Ja, dat is alles funny, aber ze zijn, ze worden het zeer ongezeten. En zijn wordt die Warden als speer dat zich zo iemand hebben wilt en presidentenkandidaat aanbrengen. Biden zegt dat hij is ganz jong gezond wat geworden is. Hij is fit Trump. Hij heeft een proef te voeren. En wens hem en zijn familie alle beste. We hebben beden voor de familie, waar de mens gestorven is. De scheiter zijn familie. En we hebben voor deze ganze zaak beden. Dus wie meer informatie hebben, we worden daar radio en vielleicht hier een video meer bekend maken. So, voor nu beden. En dank dem Herrn dat niet euer was is, dat heute jemand kunt euer zijn. Thank you and God bless.